Aankomen in de nieuwe stad. Hoe was je reis? Best oké, maar vrij lang. Ben je alleen gereisd? Ja, helemaal alleen. Was dit je eerste reis hierheen? Ja, mijn eerste keer in dit land. Kon je goed de weg vinden? Meestal wel, maar Nederlands was soms lastig. Dat is heel normaal in het begin. De omroepstem sprak erg snel. Ja, dat horen we vaak. Ik begreep niet alles. Heeft iemand je geholpen? Ja, een man op het station. Dat is fijn. Hij sprak langzaam. Dat helpt veel. Daardoor werd ik rustiger. En waar kom je vandaan? Ik kom uit Spanje, Uit welke stad? uit Valencia. Was het moeilijk om afscheid te nemen? Een beetje, vooral van mijn familie. Dat begrijp ik. Maar ik kijk uit naar de nieuwe start. Wat ga je hier doen? Ik werk hier en leer Nederlands. Werk je al of begin je pas? Ik begin volgende week. Ben je al een beetje nerveus? Ja, een beetje. Dat hoort erbij. Ik hoop dat ik alles goed doe. En waar werk je precies? Bij een klein bedrijf in het centrum. Moet je ver reizen? Nee, ik kan lopen. Dat is handig. Ja, dat maakt de start makkelijker. Leer je Nederlands in een cursus? Ja, 's avonds na het werk. Hoe vaak heb je les? 3 keer per week. Dat klinkt als een goed plan. Ja, ik wil snel beter spreken. Praat je ook Nederlands in het dagelijks leven? Ik probeer het, ook al is het moeilijk. Dat is de beste weg. Soms maak ik fouten. Dat is helemaal oké. Ik hoop dat ik me snel red. Dat lukt je, geen zorgen. Dank je, dat motiveert me. Graag gedaan, je bent goed op weg. Een eerste gesprek met een buur. Hoi, ik woon hier op de 2e verdieping. Hoi, ik ben Marcus uit de woning rechts. Ben je nieuw in het huis? Ja, ik ben pas gisteren verhuisd. Dan welkom in het huis. Dank je, dat is lief. Was de verhuizing zwaar? Ja, een beetje, maar het ging. Had je hulp? Ja, een vriend heeft me geholpen. Hoe vind je de woning tot nu? Ze is klein, maar erg licht. Het licht is hier echt mooi. Ja, vooral 's ochtends. Heb je al alle kamers gezien? Ja, keuken, badkamer en slaapkamer. Is de keuken al ingericht? Ja, een fornuis en een koelkast staan er. Dat is handig. Ja, zo hoefde ik niets te kopen. Werkt alles goed? Meestal wel. Is er een probleem? Alleen het licht in de gang is wat zwak. Zeg het dan tegen de huismeester. Waar vind ik hem? Hij woont op de begane grond links. Goed om te weten, dank je. Hij is heel vriendelijk. Dat is goed. Heb je al andere buren ontmoet? Nog niet veel. De meeste zijn rustig. Dat heb ik gemerkt. Hoor je soms lawaai van de buren? Nee, het is erg rustig hier. Het huis is gelukkig rustig. Dat bevalt me erg. Werk je hier in de buurt? Ja, niet ver van hier. Ga je te voet naar het werk? Ja, dat is mogelijk. Dat is prettig. Ja, zo bespaar ik tijd. Leer je nog Nederlands? Ja, ik leer elke dag een beetje. Leer je alleen of in een cursus? In een cursus en ook thuis. Dat is een goede mix. Ik probeer veel te spreken. Dat is belangrijk. Soms ben ik onzeker. Dat is normaal in het begin. Dank je, dat stelt me gerust. Als je iets niet snapt, vraag het gerust. Dank je, dat helpt me erg. Misschien zien we elkaar hier vaker. Ja, vast in het trappenhuis. Of op de binnenplaats. Klopt, daar was ik nog niet. Die is best mooi. Dan ga ik even kijken. Doe dat. Dank je voor het gesprek. Graag. Tot snel dan. Ja, tot snel. Een gesprek bij de bakker. Goedemorgen, wat mag het zijn? Goedemorgen, ik wil graag vers brood. Zeker, welk brood vindt u lekker? Ik weet het nog niet. Houdt u van licht of donker brood? Liever donker brood.
Dit brood is vandaag erg populair. Is het zacht of juist stevig? Krokant buiten en zacht binnen. Dat klinkt goed. Het blijft ook lang vers. Dan neem ik dat. Hoeveel wilt u? Een half brood alstublieft. Zal ik het snijden? Ja, graag in plakken. Geen probleem. Dank u. Wilt u er ook broodjes bij? Ja, welke zijn net gebakken? Deze bolletjes komen net uit de oven. Zijn ze nog warm? Ja, een beetje. Dan neem ik er 2. Gewoon of met zaden? 2 gewone graag. Zeker. Heeft u ook croissants? Ja, nature of met chocola. Nature graag. 1 croissant. Ja, 1 is genoeg. Wilt u verder nog iets? Heeft u jam of honing? Ja, kleine potjes daarvoor aan. Dan neem ik een potje jam. Aardbei of abrikoos. Aardbei graag. Prima. Is alles van vandaag? Ja, alles van vanmorgen. Dat proef je. Wilt u alles meenemen? Ja, graag. Zal ik er een tas bij doen? Ja, graag. Betaalt u contant of met pin? Met pin, alstublieft. Dat is 6 euro. Alstublieft. Een momentje. Geen probleem. Klaar, dank u wel. Hartelijk dank. Wilt u de bon? Nee, dank u. Ik wens u een fijne dag. Dank u hetzelfde. Tot de volgende keer. Dag. Een gesprek in het café. Wil je koffie of liever thee? Ik neem een koffie. Met melk of zonder? Met melk, graag. Suiker erbij? Nee, zonder suiker. Helemaal goed. Wil je ook iets eten? Ja, misschien een stuk taart. Welke vind je lekker? Ik weet het nog niet. Wat raad je aan? De appeltaart is erg goed. Is hij vers? Ja, van vanmorgen. Oké, die neem ik. Wil je slagroom erbij? Nee, dank. Goed. Is dit je eerste café hier? Ja, alles is nog nieuw voor mij. Hoe heb je het café gevonden? Ik ben er toevallig langs gelopen. Zo vind je vaak de beste plekken. Ja, dat klopt. Bevalt de stad je al? Ja, ze voelt heel levendig. Wat vind je vooral leuk? De vele cafés en mensen, Ja, hier is altijd iets te doen. dat vind ik leuk. Wat doe je graag na het werk? Ik wandel graag of drink koffie. Dan zit je hier goed. Dat merk ik langzaam. Werk je hier dichtbij? Ja, niet ver van hier. Kom je te voet? Meestal wel. Dat is prettig. Ja, zo zie ik veel van de stad. Red je je goed in het dagelijks leven? Meestal wel. Soms heb ik hulp nodig. Bijvoorbeeld bij het boodschappen doen? Ja, of bij formulieren. Dat is heel normaal. Ik leer elke dag iets. Dat hoor je. Echt? Ja, je Nederlands wordt beter. Dat doet me goed. Je kunt trots zijn. Ik voel me hier welkom. Dat ben je ook. Dank je, dat betekent veel voor mij. Een gesprek op straat. Pardon, heeft u even tijd? Ja hoor, wat zoekt u? We zoeken het park hier vlakbij. Het park is niet ver van hier. Kunt u ons de weg uitleggen? Loop rechtdoor tot het stoplicht. En dan links of rechts? Dan links de grote straat in. Hoe lang is het te voet? Ongeveer 5 minuten. Is de route makkelijk te vinden? Ja, er staan veel borden. Is er daar een speeltuin? Ja, meteen bij de ingang. Is het park vandaag erg druk? Nee, het is rustig in de ochtend. Is er ook een café? Ja, midden in het park. Is het vandaag open? Ja, tot vanavond. Hartelijk dank voor uw hulp. Geen probleem, graag gedaan. Een fijne dag verder. U ook, veel plezier in het park. Een gesprek in een café. Ga hier zitten. Dit is een goede plek. Dank je, het café is erg gezellig. Wil je een biertje of iets anders? Ik neem een biertje.
alsjeblieft. Licht of donker? Licht, graag. Wil je ook iets zonder alcohol? Nee, het bier is prima. Kom je vaak in cafés? Niet zo vaak, maar soms. Vind je de sfeer hier leuk? Ja, die is relaxed. Wat doe je graag 's avonds? Ik ontmoet vrienden of luister muziek. Ken je hier al mensen? Een paar, maar niet veel. Dat komt met de tijd. Ja, ik voel me hier steeds beter. Wil je nog een tweede drankje? Misschien later. Oké, zeg het maar. Dank je, dat is lief. Laten we van de avond genieten. Ja, dat doen we. Een gesprek bij het voetbal. Best warm vandaag, hè? Ja, ik zweet snel. Speel je hier vaak voetbal? Ja, bijna elk weekend. Met dezelfde mensen. Meestal wel, we kennen elkaar goed. Op welke positie speel je vandaag? Ik speel op het middenveld, jij? Ik speel voorin in de aanval. Dan sta je dicht bij het doel. Ja, maar ik ren veel. Heb je nog genoeg kracht? Gaat wel, maar mijn benen zijn zwaar. Bij mij hetzelfde. Train je ook door de weeks, Soms 's avonds na het werk. alleen of met anderen? Meestal alleen in het park. Speel je al lang voetbal? Ja, sinds mijn schooltijd. Vind je het hier leuk? Ja, het spel leidt goed af. Hoe staat het nu? 2 tegen 2, heel spannend. Zullen we even pauze nemen? Ja, 2 minuten is goed. Daarna spelen we verder. Precies, we doen nog eens ons best. Een gesprek in de sportschool. Best druk vandaag, hè? Ja, veel mensen trainen 's avonds. Kom je vaak naar de sportschool? 2 tot 3 keer per week. Wat train je vandaag? Eerst toestellen, dan wat cardio. Doe je liever kracht of cardio? Eigenlijk beide. Hoe lang blijf je vandaag? Ongeveer 1 uur. Heb je al opgewarmd? Ja, 10 minuten op de fiets. Dat is goed voor de spieren. Train je regelmatig? Ja, meestal na het werk. Alleen of met vrienden? Meestal alleen. Luister je muziek tijdens het sporten? Ja, dat motiveert me. Welke toestellen vind je fijn? Die voor benen en rug. Volg je ook lessen? Soms yoga. Klinkt ontspannen. Ja, dat heb ik nodig na een lange dag. Zullen we samen een toestel doen? Ja, graag. Laten we beginnen. Een gesprek in de wasserette. Is deze wasmachine nog vrij? Ja, u kunt die gebruiken. Super, dank u. Wast u vandaag veel was? Ja, bijna alles van de week. Ik ook, mijn mand was vol. Weet u welk programma goed is? Voor gewone kleren neem ik 40 graden. Goed om te weten. Heeft u wasmiddel bij u? Ja, maar een klein beetje. Dat is meestal genoeg. Hoe lang duurt het programma? Ongeveer 40 minuten. Dan wachten we dus even. Ja, ik ga even zitten. Komt u hier vaak? 1 keer per week. Ik ook, thuis heb ik geen machine. Dat geldt ook voor mij. Gebruikt u daarna de droger? Ja, als alles klaar is. Is die duur? Nee, de prijs is prima. Dan doe ik dat ook. Zeg het maar als u hulp wilt. Dank u, dat is lief. Geen probleem.